En we zijn nu aangekomen, lieve kijkers en luisteraars van Kulturu TV Internationaal. Ja, hoe moet ik het zeggen? In de Joden Bredestraat. Bij een stand van een paar jonge mensen. Die ook proberen om hun waar aan de man te brengen. En deze jonge dame achter de bar, die gaat aan de familie natuurlijk ook. En deze jonge heer ook. Ja, what up. De groeten. Uw naam en dan mag je de familie, waar ook ter wereld. Ja. Ik wil iedereen in de hele wereld een fijne jaar te wensen. En een succesvolle 2026. Goeiemorgen. Happy New Year! Dankjewel. Dank je. Dames en heren, kijkers, u hoort het. Ook deze mensen zijn in de mood van 2026. Ik ga u bedanken, ik ga u groeten. Gaat u kopen dan? Hij is een echte zakenman. Hij denkt aan zijn kassa. Oh, un tambung, tot de volgende keer. Dag.